Zo, in de achtbare heer burgemeester, geachte wethouders, mevrouw van Stelten, en die willen we natuurlijk nog van harte feliciteren met het ridderschap in de Orde van Oranje Nassau, onlangs verkregen. En ook een welkom aan gemeentearchivaris Paul van Meegeren. En ja, de overigen, natuurlijk de auteurs met hun partners. En dan hebben we misschien nog een heel klein handjevol andere aanwezigen. Graag hadden we nu natuurlijk gezegd dat we ontzettend blij zijn dat u in zo'n grote getalen bent opgekomen. Maar ja, begrijpelijkerwijs zit dat er niet in. Dus daarom zijn we des te blij ook dat Pelemaas TV dat die bereid zijn gevonden om de boekpresentatie op te nemen en uit te zenden, zodat ook de Verrijse mensen deze presentatie thuis kunnen volgen. Namens mede-redacteur Mai Vollenberg heet ik u allen heel hartelijk welkom bij deze presentatie van weer een nieuw boek met details uit het Verrijse oorlogsverleden. Details die het meer dan waard zijn om vastgelegd te worden en over te dragen aan de volgende generaties. Want de verschrikkingen van de oorlogstijd, die mogen niet in vergetelheid raken. Venray heeft het tijdens de Tweede Wereldoorlog, en dan met name in de laatste oorlogsfase, ontzettend zwaar te verduren gehad. Enorme verwoestingen werden aangericht en wat veel erger was, enkele honderden burgers kwamen door het oorlogsgeweld om het leven. Er zijn over de oorlog in Venray al enkele boeken verschenen, maar toch duiken er telkens weer nieuwe, belangrijke details op in de vorm van dagboeken of persoonlijke verhalen. In het kader van 75 jaar vrijheid in Venray verscheen vorig jaar een speciale oorlogseditie in de boekenserie Venrays Verleden van het historisch platform Venray. Dit boek, deel 9 alweer in de reeks, bevat bijna 20 persoonlijke oorlogsherinneringen. De redactie van Venrays Verleden stelt een limiet aan de lengte van de artikelen en de 5 verhalen in het nieuwe boek, wat we zo dadelijk presenteren, die waren allemaal veel te lang om in Venrays Verleden te kunnen worden opgenomen. Dat is de reden dat Mai Vollenberg en ik op persoonlijke titel besloten hebben om dit boek uit te geven. Allebei zijn we zeer begaan met de geschiedenis van Venray en de kerkdorpen. Mai is sinds 2011 verbonden aan de Venrayse geschiedeniswebsite Roinet, waarbij ze de technische en inhoudelijke aspecten voor haar rekening neemt. Van 2013 tot 2020 verzorgde ze de coördinatie van de HPV-vrijwilligers en van 2016 tot 2020 bekleedde ze een bestuursfunctie binnen de koepelvereniging Historisch Platform Venray, die liefst 48 aangesloten cultuurhistorische organisaties telt. In haar bestuursperiode maakte ze ook deel uit van het redactieteam van de HPV Nieuwsbrief. Ikzelf ben sinds 2001 voorzitter van Stichting Heemkundegenootschap Kastraai en maakte van 2007 tot 2016 deel uit van het HPV-bestuur. Daar hield ik me onder meer bezig met het samenstellen van de HPV-nieuwsbrief. Verder verzorg ik vanaf 2007, toen Roinet de lucht inging, de PR voor Roinet en ben ik redactielid van de boekenreeks Venrays Verleden en van Veruit tussen Pelemaas. Ook verzorgen Mai, Peter Theeuwen en ik de rubrieken Oude Foto en Wie, Wat, Wanneer, Waar in het weekblad Pelemaas. Als HPV-vrijwilligers kregen Mai en ik onafhankelijk van elkaar in de tijd dat we de nieuwsbrief verzorgden de 5 oorlogsverhalen aangereikt. De verhalen werden door ons geredigeerd, ingedeeld in hoofdstukken en voorzien van tussenkopjes. Om te zorgen voor een mooi geïllustreerd boek hebben we een tal van foto's gezocht bij de verhalen, waaronder enkele unieke exemplaren die we aangekocht hebben via Imperial War Museums in Londen. Ook de fraaie vormgeving van het boek hebben wij het oogpunt van kostenbesparing helemaal zelf verzorgd.
En we zijn vrijwilligers die geheel op non-profit basis werken, waardoor het een betaalbaar boek is geworden. Een boek dat al voor de presentatie is uitverkocht. En ja, meneer Wieland, u hebt geluk, want we hebben er eentje achter kunnen houden, want ze waren eigenlijk al allemaal gereserveerd. Dus. 5 verhalen dus van 5 verschillende auteurs. 3 van hen zijn helaas overleden, maar de andere 2 die zijn gelukkig hier aanwezig. En daarom geef ik nu graag het woord aan een van die auteurs, de heer Bart Jansen, die hier even zijn verhaal zal inleiden. Mag ik u verzoeken, Bart? Goedemiddag, dames en heren. Wat bezielt iemand die, toen hij nog jong was, zijn geboortedorp verliet en 60 jaar later weer terugkomt? En dat niet alleen om familiebezoek te gaan doen, maar ook evenementen in zijn eigen dorp mee te maken. Ik zal een paar van die dingen noemen, om te komen tot een conclusie. Ik heb, en dat was al lang mijn wens, om ooit een keer te mogen optreden in Circus Muk. Dat is in 2015 bewaarheid geworden. Daar bewaar ik prachtige herinneringen aan. En het motto van de act was een eerbetoon aan 2 generaties Venraaiers. De generatie van mijn ouders en de generatie van mijn grootouders, die, naar mijn mening, van Venraai hebben gemaakt wat het nu is. Wij kijken terug met voldoening op die dagen. En toen we weer terug waren in Heelsum, waar wij al meer dan 50 jaar wonen, kwam het in me op van, ik wil mijn jeugdherinneringen vertellen aan de kinderen en kleinkinderen. Mijn kleinkinderen waren nog zo klein dat ze die verhalen nog niet konden begrijpen. En toen dacht ik van ja, als ze zo groot zijn dat ze het wel begrijpen, dan ben ik er misschien niet meer, of ik kan het niet vertellen. Dus toen heb ik besloten om al die verhalen op te schrijven. Dat is een boekje geworden voor de familie. En dat boekje hebben we gepresenteerd hier in Venray, waar alles gebeurd is. We zijn er rondgereden met de Dutch 43 van Jan en Patrick. En we hebben allerlei plaatsen. Ik ben in mijn geboortehuis op de Stationsweg geweest. Het huis op de Oostzingel, waar ik woonde. We zijn naar het Britse kerkhof geweest. En tenslotte zijn we naar IJsselstein gegaan. De derde is pas kort geleden gebeurd. Namelijk de herfst van verleden jaar, september, oktober. Want overal werden in 2018 plannen gemaakt voor de 75-jarige herdenking van de oorlog. En waarschijnlijk weet u het of weet u het niet, maar wij wonen in Heelsum. En Heelsum is onderdeel van de gemeente Renkum, Oosterbeek en Arnhem, waar zich de Airborne ieder jaar afmaakt. Wij wonen daar al 55 jaar en wij denk ik dat van al die jaren wij er zeker 50 keer ieder jaar daar bij de herdenking hebben deelgenomen. En vaak veteranen in huis gehad. Toen hebben wij besloten, wat gaan wij doen? En wij hebben uiteindelijk besloten om een pelgrimstocht te maken van de Britse begraafplaats in Oosterbeek naar de Britse begraafplaats hier in Venray. En wij wouden weggaan op het moment dat de herdenkingen in Oosterbeek waren, en dat is 17 september. En we wouden aankomen in Venray op 18 oktober, de bevrijdingsdag.
Maar een maand lang onderweg zijn van Oosterbeek naar Venray was wat lang. Dus hebben we de tocht in tweeën gesplitst. En zo kwamen wij op vrijdag 18 oktober aan via de Endepoel Brabander naar de Hoenderstraat. Wat ons toen al verbaasde was dat op de bevrijdingsdag, op die middag, wij de enige op de kerkhof waren. Zoiets maak je in Oosterbeek niet mee. Daar is de hele week druk op het kerkhof. Dat is al een verschil waar ik misschien dadelijk nog op terugkom. Ik begon met te zeggen, wat bezielt iemand om terug te komen? En als u deze gebeurtenissen onder elkaar zet, dan hebt u in de gaten, de grootste gemene deler van al deze gebeurtenissen is de oorlog. Maar het is niet de oorlog alleen. Het is de prachtige jeugd die ik hier in Venray, ondanks de moeilijke naoorlogse tijd, heb gehad, die tezamen gemaakt hebben dat wij hier regelmatig terugkomen. En dat is waarom dat je doet. Maar waarvoor doe je het? En dan denk ik dat de initiatiefnemers van het boek, wat straks uitgereikt gaat worden, ook in gedachten gehad hebben, is door middel van het boek de gedachte levendig te houden voor de Venrayse bevolking. En eigenlijk om te zorgen dat de herdenkingen gewaarborgd blijven. Dat is, denk ik, toch een moeilijke zaak. Een tijd geleden kreeg ik een oude Pelemaas onder ogen. Hij was van 12 oktober 1994. Dus het was het extra nummer voor de 50-jarige herdenking. Er stonden 2 artikelen in die mij interesseerden. Het eerste artikel ging over de moeilijkheden die de Venrayenaren hadden om ieder jaar de herdenking te organiseren. Er wordt zelfs melding gemaakt van 1954, 10 jaar na de oorlog, dat de hoofdredacteur van de Pelemaas zei van, dit moet dan maar de laatste keer geweest zijn. En vele jaren is het moeilijk geweest. Afgelopen jaar waren wij na vele jaren voor de eerste keer erbij. En het is ons ook niet meegevonden. Wat wij misten zijn activiteiten met kinderen. Want vergeet niet, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Het tweede artikel uit de Pelemaas was een 4 pagina lang stuk van Piet Wintels. En Piet Wintels was een Venrayenaar die in het verzet zat en zijn ooggetuigenverslag van de gebeurtenissen in september en oktober heeft gemaakt en opgeschreven. Hij was en heeft hij gepubliceerd in het laatste nummer van De Zwijger. En De Zwijger was toen de tijd het krantje van het verzet hier in de regio. Ik kende het stuk niet, ik had het nooit gelezen. Ik heb het in 1 adem uitgelezen. En toen ik het gelezen had, heb ik eigenlijk pas goed beseft waarom mijn ouders gezwegen hebben. En het zijn niet alleen mijn ouders geweest, maar vele mensen die na de oorlog niet gepraat hebben. En als ik dan bedenk dat de mensen op 18 oktober bevrijd, toen zaten we al wekenlang in de kelder.
Er werd gebombardeerd, er vielen slachtoffers. 18 oktober wordt bevrijd, met de bombardementen gaan door en 2 dagen later komt er een bevel om te evacueren. En alles achterlatend moest heel Venray weg. En het duurde maanden voordat ze weer terugkwamen. Dan kan ik ook begrijpen dat het hoofd van die mensen niet stond naar herdenken, bevrijdingsfeesten vieren. Dus of het in die generaties ook al zit, ik weet niet. Toen ik de laatste tijd daar regelmatig over nadacht, kwam ik tot een conclusie die velen mij zullen aanvechten, maar het goed is om erbij na te denken. Ik kwam tot de conclusie, Venray is niet bevrijd. Venray heeft zichzelf bevrijd. En ik hoop dat in de toekomst, en dat meen ik oprecht, wij hier toch ook weer jaren terug kunnen komen waar goede herdenking met behulp van kinderen plaats zal vinden. Tot slot wil ik u de slotzinnen zeggen die Piet Wintels aan het einde van zijn stuk heeft geschreven om de Venrayse bevolking een hart onder de riem te steken. En waarom heb ik voor dat stuk gekozen? Met enige wijzigingen in dat stuk zou je het op de dag van vandaag met de coronacrisis op gelijke wijze weer kunnen doen. En daarom wil ik die, en ik zal proberen het te doen in exact de taal die Piet Wintels heeft gebruikt. Het begon in september. Het verhaal van lijden, van samen doorstaande doodsangsten en doorleefde verschrikkingen, van weergeloze heldenmoed en offergezindheid, van diepe smart en zwaar geluk. Dit verhaal kent geen einde met de verwoesting van Venray en de rampzalige evacuatie, maar zal eens zijn voltooiing vinden na jaren van harde en moeizame herstelarbeid. Het zal dan zijn einde krijgen in de jaren als onze mensen, gelaten maar moedig, diep geslagen maar niet gebroken, diep gebroken, niet gebroken, met dezelfde liefde als in de oktoberdagen voor elkaar Venray zullen doen herrijzen. Dan zal de zee van lijden en smart die over de Venrayenaren is neergedaald, zijn diepe zin krijgen. En wij zijn uitgestegen boven de benauwenissen van deze voor ons zo moeilijke tijd. Mogen de herinnering aan het lijden in de oktoberdagen ons voeren tot heilige gevoelens van oprechte eerbied voor elkaar. En mogen het ons voeren tot menselijke grootheid die ons alleen in staat kan stellen het ontzaglijke werk van wederopbouw
en herrijzing te voltooien. Wij hebben alle geleden, de een in zijn goed, de ander in zijn bezit, maar alle in onze harten. Die erkenning mogen ons de kracht geven om in de moeilijkste ogenblikken ons oog te richten op Hem, aan wie wij ons behoud en veiligheid hebben te danken. Heft uw hoofd op, gij mensen van het Verwijse volk. Het lijden geeft u de kracht. Dank u wel, meneer Jansen. Dank u wel, Lart. In betere tijden hadden we nu eigenlijk een live optreden gepland van twee zangeressen, moeder Yvonne en dochter Anouk Flimsen uit Kassenaai. Maar vanwege toch een beperkt aantal mensen wat we hier aanwezig wilden hebben, hebben we dat geannuleerd. Maar we hebben wel wat filmbeelden van hun optreden tijdens een bevrijdingsconcert vorig jaar op 24 november in Kassenaai, in het kader van 75 jaar bevrijding. En daarvan willen we het volgende lied laten horen. Het is een lied waarin het verlangen naar een zekere geborgenheid tot uitdrukking komt. Van oorsprong is het een lied dat gaat over drugsverslaafden en hun worsteling met de wereld. Maar de tekst die kan ook heel goed geprojecteerd worden op de oorlog en op de bevrijding. De meeste mensen willen namelijk leven in een stabiele wereld van rust en van ongedwongenheid. Het liefst zou iedereen wegdromen in de armen van een engel, waar je je veilig voelt en waar vrede is. In the arms of the angel. Ja, toch even fijn muzikaal intermezzo tussen al dat gepraat. En zoals gezegd bevat dat boek 5 verhalen van even zoveel auteurs. Mart, die kennen we nu en we zijn zeer verheugd dat hij bereid was om vanuit Hilsum in de gemeente Renkum hier speciaal voor deze boekpresentatie naar Venray te komen. In het boek is het tweede verhaal een samenvatting van zijn oorlogsherinneringen. Het eerste verhaal is van de hand van Hans Jansen, zoon van oud-burgemeester Alfons Jansen. Hij was tijdens de oorlog burgemeester in Venray en burgemeesters hadden het toen verre van gemakkelijk.
Ze kwamen voor dilemma's te staan die grote gevolgen konden hebben. Moesten ze op hun post blijven of moesten ze onderduiken op het moment dat het binnenlandse bestuur steeds meer genazificeerd werd? Zoon Hans beschrijft op indringende wijze de spanning en de angst die dat binnen het gezin teweegbracht. Auteur Hans Jansen overleed, wat een toeval, vorig jaar op 1 mei in zijn woonplaats Seminyak op Bali, Indonesië. Het derde verhaal in het boek is van Jan Gielen. Jan die is nog te jong om de oorlog te hebben meegemaakt en hij punt dan ook vooral uit de herinneringen van anderen. En dat zijn zeker niet de mensen, mogen we wel zeggen. Jan, mag ik jou uitnodigen om jouw verhaal in te leiden? Dankjewel. Dames en heren, Jan Gielen die is geboren in maart 1960. Ik heb die oorlog dus niet meegemaakt. Maar de geschiedenis van die oorlog is mij met de paplepel wel eens een beetje ingegeven. Mijn moeder kwam van Overloon. Ze woonde aan de Holtheese dijk. De weg van Overloon richting Holthees. Halverwege staan daar 2 boerderijtjes en één daarvan was haar ouderlijk huis. Samen met haar broers en zussen, waarvan een gedeelte al zelfstandig woonde, heeft zij daar de oorlog in eerste instantie meegemaakt en nadien is ook zij geëvacueerd en terechtgekomen in de Paterstraat, op de hoek Paterstraat, het pand waar op dit moment Peelrand makelaars in is gevestigd. Ik zag er een stukje van in de PMA's bij komen. Daar heeft zij in het pand van Zwitserloot geëvacueerd gezeten. Het ouderlijk huis was altijd zo'n beetje het trefpunt van de familie. Het gezin bestond uit 8 personen, moeder was de jongste, was 16 in de oorlog. En de oudste zussenaar heeft de oorlog niet overleefd. Zij staat vermeld op het monument in Holthees, de vrouw met haar man en de 3 jongste kinderen die in één slag omkwamen tijdens de bombardementen daar. Regelmatig het geval dat fasciëneenheden vanaf de Maas, vanuit wel, met bootjes de Maas overkwamen en overnachtten in het kasteel in Gijzen. Er werd gegeten, er werd overnacht en de dag erop vertrokken zij richting de frontgebieden hier in de regio. En het is 1 nacht geweest dat daar per toeval een granaat in een van die keldergaten door het raam naar binnen sloeg. Net in een kelder waar een Duitse eenheid overnachtte. Een gedeelte van de munitie is geëxplodeerd. En de bron zelf heeft de deur losgebroken en de aanblik laagt graden. Het is de taak geweest van enkele mannen uit Gijzen, 3 mannen, die daags erop met kruiwagens de resten over het bruidje naar de kerk hebben vervoerd, daar waar nu het kerkhof is. En alles hebben begraven op het kerkhof. Ik heb daar regelmatig nog naar gevraagd, maar dat was taboe. Daar kreeg je nooit een antwoord op. Terwijl eigenlijk wel zeker is dat hij erbij is geweest. Het was hetzelfde clubje waar hij normaal ook mee vertoefde en zij waren daarvoor verantwoordelijk geweest. 1,5 maand later wordt hij opgepakt tijdens de razzia's en wordt hij afgevoerd naar Duitsland, waar hij bij Heerpoel terechtkomt. En naar eigen zeggen geluk heeft gehad dat hij bij een Duitser terecht kwam en niet bij een nazi. Ze kregen een goed bed, ze kregen goed eten en ze werden gewoon behandeld als hun eigen kinderen. Daarover zei hij verder geen enkel negatief iets. Goed, na die oorlog, ja, dan hebben ze elkaar leren kennen, dan komen er kinderen. Wij zijn thuis met 3 kinderen geadopteerd door hem. En ja, je wordt ermee geconfronteerd met die verhalen en je gaat weer. Je groeit op. Ik had interesse in techniek. Ik ben terechtgekomen op de ATS in november. Ik heb een opleiding gedaan motorvoertuigen. En ik ben in 74, ik lieg 76, we hadden wel een diploma van school afgekomen. En een week later heb ik een baan gevonden in Venray in de Wilhelminastraat bij de toenmalige topgarage van Koos Senaren. Daarachter werden vrachtauto's gerepareerd en dat was kaasje. Want als het maar groot en veel geweld had, dan vond ik het wel leuk. In die tijd, we zaten toen ook midden in de Koude Oorlog, werd daar heel veel legermateriaal gerepareerd, met name van het Engelse leger. Het Engelse leger, het Britse Rijnleger, wat toen gestationeerd was hier op Ladbruk.
het huidige vliegveld Wezen. En in die voertuigen en op die basis, waar ik veel vertoefd heb, daar snoof je de geschiedenis als het ware ook weer op. En die combinatie daarvan, de geschiedenis die hier heeft afgespeeld, de techniek die daarbij kwam kijken, want het was misschien wel de eerste gemechaniseerde oorlog, die hebben ertoe geleid dat alles wat los en vast was verzameld werd. Ik heb in die tijd Francine leren kennen en Oeders Mechelen. En we zijn in 1982 zijn wij in Venray gewonnen, we wonen er nog steeds aan de Oosthengel. Ook zij was niet helemaal onbedeeld in dat hele verhaal. En we hebben allerlei spullen verzameld en al snel kwam ook het eerste voertuig om te restaureren. Een Heuse GFC, helemaal teruggebracht in de Oosten in de stad en met dat ding zijn we zelf verschillende keren naar de Normandië gereden. We hebben heel veel evenementen bezocht, binnen Europa, Normandië, in België, musea bezocht, lezingen verzinnen met, denk ik wel als hoogtepunt, een jaar of 10 geleden zijn we een paar dagen in Polen geweest en hebben we Auschwitz, Birkenau ook bezocht. Diep onder de indruk raakte je daar. Hoe het ook zij, we hadden zoveel spullen. Toen is eigenlijk min of meer een keer het idee ontstaan om allemaal die spullen, die tenten en die voertuigen op te stellen in een kampement. En daar is het idee ontstaan van Let's Not Forget. Ik had wat meer hobbyisten en ik deed het voorstel. En ze grinnikten een keer, ze lachten een keer en zeiden van dat is veel te veel werk, daar komt toch een hond kijken, dat gaan we mooi niet doen. Nou, mooi wel dus. Samen met Francine en een paar van die Italiaans hebben we dat toch gedaan. En dat sloeg in als een bom. We hebben 5 edities gedaan, 2012 de laatste, en toen werd het iets te commercieel in mijn gedachten. En dat was niet de opzet geweest, toen zijn we ermee gestopt. En degenen die haast riepen dat het niks zou worden, die hebben het overgenomen, met alle respect. Maar het was in diezelfde tijd, in de tweede editie, dat vergeet ik nooit meer, dat was 2006, toen meldde Piet Leffels zich. Piet Leffels, geen onbekend figuur hier in Venray. En Piet die wou graag zijn verhaal aan de kinderen vertellen. Hij had een traumatische ervaring eigenlijk opgedaan in Nijmegen. Hij is per toeval terechtgekomen in het bombardement van die stad. En hij heeft het weten te overleven in een van de tunnels onder het spoor. En dat heeft hij op heel emotionele wijze aan die kinderen verteld. Daar waren we heel snel mee klaar. Piet was een vrijwilliger. 2012, de laatste editie dat wij dat gedaan hebben, baalde hij op. Hij kon niet komen. Zijn gezondheid was verslechterd en hij had geen vervoer meer. Geen probleem, wij gaan Piet halen. Piet kon zijn verhaal vertellen. En we zaten tussen de middag zaten wij aan de boterham en wat soep. En dan kwamen de verhalen los over die oorlog in Venray. Piet woonde toen de tijd in de Beekweg. En hoe dat toen eigenlijk gegaan had. De eerste bevrijdingsdag, de foto's die hij gemaakt had. En de contacten die na die oorlog eigenlijk ook nog zijn blijven bestaan. En dat waren natuurlijk weer verhalen, die vond ik wel interessant. Er waren zelfs nog contacten met een van die Britten, die als een van de eerste Venray binnenliep. Het deed hem veel pijn dat hij dat onderzoek, want ze waren bezig geweest om die marsroutes uit te werken. En het deed hem heel veel pijn dat hij dat zelf niet meer kon doen. Hij had geen rijbewijs meer en gezondheidstechnisch had men het beter gevonden de auto in te moeten leren en het rijbewijs in te nemen. En ik heb toen met hem afgesproken, ik zeg nou Let's Not Forget, dan neem ik contact met je op en dan gaan we samen weer aan die route beginnen, want het was toch wel nieuwsgierig. 2 weken later stond ik in de hal. Toen had ik een rouwbrief in de hand. Piet was overleden. En daar hield het verhaal voor de hele oorlog, wat dat betreft, wat het hoofdstuk Piet betreft, en zeker wat betreft die veteranen, hield daar eigenlijk op. Totdat ik 2, 3 maanden later van het werk thuis kwam en er een grote envelop thuis lag. En in die envelop zaten een hele hoop aantekeningen. Er zaten brieven in, er zaten tekeningen in, er zaten dvd's in, er zaten filmopnames in. Filmopnames die Piet zelf nog had gemaakt toen hij samen met die betreffende Engelsman hier door de regio, door Venray aan het bezoeken is geweest, om het zo maar te zeggen. En voor de rest zat er helemaal niks bij. Zo'n klein geel stekkertje zat erop, zo'n post-it, en er stond alleen maar op van Piet voor jou. That's it. Ik heb dat spul allemaal zitten bekijken en ik ben begonnen
in het begin, Piet had daar enkele aantekeningen bij zetten. Er zat zelfs een script bij van die Engelsman wat gebruikt is voor het schrijven van het boek De Vergeten Slag. Daar had in dit geval Lionel Roebuck aan meegewerkt. En daar stonden heel veel wat aantekeningen in. Ik ben daarmee aan de slag gegaan. En de mogelijkheid die Piet niet had, en nou wel steeds meer aantrekkelijk werd, was internet. En via internet ben ik aan het zoeken geweest en kom ik terecht in een krantenartikel in Frankrijk, Normandië, waar een veteraan geëerd wordt vanwege het feit dat hij in de oorlog een kind had gered. Die man zit in een rolstoel, dat een klein jongetje op schoot. En daar reageerden allerlei mensen op. En verdomme, die leek wel verdomd veel op die roepboek van het verhaal van Piet. Daar had ik wat foto's van. Via wat geluk ben ik aan het zoeken geweest, berichten aan het versturen gegaan en kom ik terecht bij de dame die reageerde op die foto in dat krantenartikel. En dat was de kleindochter van Lionel Roebuck. Zij sluit mij door naar haar moeder, de enige dochter van Lionel. En al gauw was het verhaal uitgelegd en de mogelijkheid om contact met elkaar op te nemen en te communiceren, die was er. Weliswaar per brief of per telefoon. Dat was het enige nadeel natuurlijk, maar hij stond er open voor en hij vond het leuk. Zo gezegd, zo gedaan. En zo kwam het hele verhaal eigenlijk weer naar boven. Toen ontdekte ik eigenlijk ook dat Lionel dus helemaal niet overleden was, wat ik in eerste instantie wel dacht. Die man was gewoon springlevend. En we hebben nogal wat telefoontjes gepleegd, wat vragen gesteld. Ik heb hem dvd's gestuurd, de dvd van Jacques Vincent, de Slag in de Schaduw, de Engelse versie. Een kopie van de filmpjes die Piet allemaal had gemaakt, die had hij ook niet. En zo krijg ik een schijf terug en dan staat een complete autobiografie op van die Lionel Roebuck. En die begint op het moment dat ze met 4 belhamels, jongens van 16, 17 jaar, vrijwillig dienst nemen in het Engelse leger. Jacht naar avontuur. Dat avontuur hadden ze natuurlijk een paar jaar al gevonden hier. Het is allemaal die kennis die we hebben gehad, de verhalen, de contacten met die veteranen, de museumbezoeken die we gedaan. Het is voor mij de aanleiding geweest om in het boek, voor het boek dit artikel te schrijven. Toen iemand daarvoor belde van, jij weet veel van de oorlog, wil jij een artikel schrijven? Ja, dan zal dat wel zo zijn, ik weet het niet, dat kan ik zelf niet beoordelen, maar ik moest er wel heel goed over nadenken, want ik ben niet zo'n schrijver en dat praten ook niet zo. En uiteindelijk heb ik ja gezegd. En de doorslag die daar eigenlijk aan ten grond ligt, is eigenlijk voor mij al die jaren wat wij gezien hebben in de contacten met veteranen, met mensen, de musea die we bezocht hebben, de herdenkingen bij elkaar, dat ik het heel belangrijk vind dat er minimaal 1 keer in het jaar toch wel ergens een keer gedacht mag worden aan die mensen die in die tijd voor onze vrijheid gevochten hebben. En daar was hij er één van. Ik heb gezegd, ja, ik ga een stukje schrijven in het boek. Ik heb allerlei artikelen gelezen, ik heb samenvattingen gemaakt, ik heb nieuwe artikelen erbij gezocht, ik ben naar mensen toe geweest die ik ergens in een artikel waar ik een naam van vond. Ik heb met die mensen zitten praten en ik heb heel veel archieven bezocht in Duitsland en in Engeland. De Kriegstagebücher, heel veel van de eenheden die hier in de regio gevochten hebben, zowel als de War Diaries van de East Yorks, de eenheden waar Lionel Roebuck als van de eerste mannen op 17 oktober via de overgrondse Venray binnenkwam. Dat alles bij elkaar heb ik proberen te smeden tot een leuk verhaal, waarbij Lionel Roebuck een beetje een rode draad is geworden. Het is de man die exact beschrijft van dag tot dag, van uur tot uur, hoe hij Venray binnenkwam en waar hij Venray binnenkwam en wat er gebeurde. En ik hoop, het is nu 75 jaar geleden, Lionel is helaas niet meer onder ons, hij is in 19 is hij overleden. In die tussentijd aan het verhaal heb ik ook Mach leren kennen. We hadden zelfs stiekem de stoute gedachte om hem vorig jaar terug te halen naar Nederland. Lionel wilde wel, maar zijn gezondheid heeft het af laten weten helaas. Maar
Ik hoop dat het verhaal wat er geschreven is, de geschiedenis die er beschreven is, met nieuwe, misschien wel oude artikelen, maar dat die nog een keer mogen bijdragen bij het besef dat we er dankbaar voor moeten zijn dat die mannen allemaal hier zijn geweest. En dat we goed moeten beseffen wat voor een traumaland, wat voor een elend het is geweest hier in de regio. Noord-Limburg was een van de grootste puinplaatsen van Nederland toen het allemaal voorbij was. En de vele slachtoffers, verhoudingsgewijs net zoveel als in Arnhem, dat die niet vergeten mogen worden. En ik hoop dat het boek daar een klein stukje aan mag bijdragen. Ik wens iedereen daar veel leesplezier. Dank u wel. Ja, dankjewel Jan. Een heel gepassioneerd verhaal. Dat spreekt echt jouw liefde voor alles wat met die Tweede Wereldoorlog te maken heeft. Die spreekt daar heel goed uit. Dat was eigenlijk het derde verhaal in het boek. Het vierde verhaal, dat komt van de ons allen wel bekende Twan van Els. En Twan, geboren in een echt muzikantengezin, beschreef onder meer de geschiedenis van de Verrijse Harmonie uit Terpen. En hij was als secretaris van het HPV-bestuur de initiatiefnemer van de Verrijse geschiedeniswebsite Rooinet. Liefst 42 jaar was hij werkzaam in de Verrijse psychiatrische inrichtingen Sint Servatius en Sint Anna. Aanvankelijk als verpleegkundige en in zijn laatste werkzame jaren als algemeen manager van Sint Anna. Logisch dat een deel van zijn oorlogsherinneringen gaan over het kelderleven op Servaas. Twan die overleed op 8 november van vorig jaar. Gelukkig nog in de wetenschap dat zijn oorlogsherinneringen in boekvorm zouden worden vastgelegd. En het vijfde verhaal en het laatste, dat is geschreven door Nettie Arts van Bommel. Zij was verpleegkundige in het psychiatrisch centrum in Noordwijkerhout. Tijdens de oorlog evacueerde ze samen met haar collega's en ook met alle vrouwelijke patiënten naar de Verrijse psychiatrische evenknie Sint Anna. 5 waardevolle, fascinerende en ontroerende verhalen. Vastgelegd, in een mooi vormgegeven en met veel foto's verluchtig boek. Het is ons dan ook een eer dat onze burgemeester het eerste exemplaar van dit boek in ontvangst wil nemen. Het gaat een beetje anders, we kunnen het nu niet overhandigen, maar het ligt hier op de tafel met een mooie strik eromheen en ik wil u uitnodigen om het boek tot u te nemen, de strik los te maken, het even door te bladeren en dan wil ik u tevens ook uitnodigen aansluitend voor een toespraakje. Nou, dat is het dan. Nou, dan gaat hij. Nog gewoon een stukje klein. Ja. Kijk eens. Ja, dames en heren, het is natuurlijk een geweldige eer om vandaag dit prachtige boek in ontvangst te mogen nemen. Heel veel dank daarvoor. De initiatiefnemers, meneer Strijboos, mevrouw Vollenberg, dat jullie daar zo aan getrokken hebben als de redactie, zijn met de redactie. Maar natuurlijk ook de andere sprekers, meneer Gielen, met een heel indrukwekkend verhaal van wat hij allemaal heeft meegemaakt en wat hem allemaal ook een beetje overkomen is. Ja, en dat dan allemaal in een reconstructie neergezet. Een waanzinnige opdracht die op het pad kwam. Nou, een groot compliment voor de manier waarop u dat gedaan heeft. Ik ben heel nieuwsgierig naar het verhaal. U heeft het behoorlijk spannend gemaakt ook van wat zit daar nou straks in het boek. Ja, meneer Jansen, ik wil toch graag ook aan u zeggen van fantastisch dat u gekomen bent. En natuurlijk voor de bijdrage die u levert om dit boek ja, tot stand te brengen, maar helemaal ook voor de wijze waarop u hier staat. En waarop u zojuist dat verhaal heeft gehouden. Ja, u heeft niet alleen een talent om denk ik zo'n verhaal hier in het boek te krijgen, maar u heeft ook een enorm talent om iets voor te dragen, om iets te vertellen. Ik weet niet precies hoe oud u bent, maar mag ik dat vragen? 80. U bent 80? Ja, nou, ik
ik vond het zeer indrukwekkend de wijze waarop hij dat hier vandaag deed. En mooi om dat op die manier te mogen meemaken. Venraadse oorlogsherinneringen. Het werd zojuist al even aangehaald. Dat zijn herinneringen van heel veel mensen die hier wonen, die het hebben meegemaakt, die er nog misschien in de overdracht een verhaal van hebben meegekregen vanuit als kind, vanuit hun ouders. En uiteindelijk is dat allemaal teruggebracht in dit boek. En laat ik nu niet direct ingaan op dat verhaal, maar wel op misschien ook het verhaal wat dit boek helpt ons ook naar de toekomst. En wat bedoel ik dan eigenlijk? Nou, het is natuurlijk bijna weer de herdenking, door de herdenking, het is bijna weer bevrijdingsdag. En eigenlijk was dat een prominent moment geweest. Ja, 75 jaar bevrijding, dat zouden we vieren. Dat stond met stip op de agenda. Al een hele tijd lang. Hè, voor mensen die daar volop met de voorbereiding mee bezig waren en anderen die daar aan het trekken waren. Daar zouden we naartoe werken. En dit zou toch het moment worden dat we met elkaar daar nog eens heel goed bij zouden stilstaan. Nou, dat ziet er nu heel anders uit. En eigenlijk, ieder jaar hebben we herdenking gehad, hebben we bevrijdingsdag gehad. En ieder jaar werden er prachtige mooie woorden verteld. Over de vanzelfsprekendheid waarin wij leven, dat er vrede is. En hoe ga je dat overdragen aan de nieuwe generatie? Meneer Jansen gaf daar nou een voorbeeld ook van. Hoe gaan we dat nog goed doen? Dat is een hele opgave. Tegelijkertijd zie je nu op dit moment dat er heel veel parallellen getrokken worden met de crisis waar we nu in zitten. Want dat is ook wel een beetje het gekke, dat 75 jaar bevrijding even een paar stappen terug moest maken. Want ineens komt er een crisis voorbij die ons en de hele wereld in zijn greep houdt. Het corona-verhaal. En natuurlijk zijn er parallellen. En natuurlijk, als ik met mijn kinderen praat die het dan hebben over de vrijheid die hun nu ontnomen wordt, want zij kunnen niet naar het festival en zij kunnen dit, dat, van alles en nog. En het is crisis geworden. Het is echt een stevige crisis. En al die andere mensen die het verhaal hebben over wat er nou die allemaal overkomt met deze coronatijd, natuurlijk zijn er parallellen. En natuurlijk zal het ook bij mensen iets losmaken van, oh, dit is dat dus. Dat je iets van vrijheid wordt ontnomen. En tegelijkertijd realiseer je ook dat het eigenlijk in niets lijkt op wat toen dit land is overkomen. Wat de mensen van Limburg, de mensen van Venray, wat die is overkomen in die oorlogstijd. Wat dat met mensen gedaan heeft, hoe diep dat zat, wat het allemaal heeft losgemaakt. En ik moet zeggen dat er zijn ook momenten dat ik wel eens ook de kans heb gehad om met veteranen te spreken uit die Tweede Wereldoorlog. Of met mensen zoals mijn moeder in die leeftijd die de oorlog hebben meegemaakt. En soms vind ik het zelfs gênant als we de coronacrisis vergelijken met die oorlog. En gênant ook omdat ik dan wel eens denk van 75 jaar vrijheid, wat hebben we daar nou precies mee gedaan? En we worden er nu met de neus op gedrukt. Als je kijkt naar wat we met de natuur, met het milieu hebben gedaan, daar kun je toch wel eens over nadenken. Als je kijkt van wat hebben wij dan met die vrijheid gedaan als het om vluchtelingenstromen gaat. Er zijn nog nooit zo'n kolossaal grote vluchtelingenstromen geweest als nu, vandaag de dag. Momenten dat het gênant is, als ik een foto zie op de voorpagina van de krant, waarin je, ik zou wel zeggen snobs, allemaal hele rijke mensen, die in een kolonne de Mount Everest aan het beklimmen zijn. U kent die foto denk ik wel. En zo het summum van absurditeit dat ons het geluk moet brengen, de vrijheid moet brengen. Ik ben vrij om zelfs de Mount Everest op te klimmen. Kortom, de vrijheid die we tot de coronacrisis gehad hebben, dan kun je je soms wel eens afvragen van, hebben wij met die vrijheid ook wel de goede dingen gedaan? En kunnen wij de veteranen van toen recht in de ogen kijken en zeggen van ja, wij mogen trots op zijn wat wij met die vrijheid die jullie ons gebracht hebben, wat wij daarmee gedaan hebben. Om maar wat dichter bij huis te zoeken. Als ik dan vanmorgen de krant opensla en ik zie dan eigenlijk dat het museum in Overloon zwaar in de problemen komt, dan denk ik ja, maar het is toch te gek voor woorden dat we die oorlog, die daar ook op een bepaalde manier wordt neergezet, die voor ons ontzettend belangrijk is, omdat het een belangrijk onderdeel is van onze geschiedenis, maar ook een enorme plek om te leren voor de toekomst,
dat dat nu ter discussie staat of dat wel kan voorbestaan. Dat zijn momenten dat ik wel eens denk, ja, dat vind ik bijna gênant naar de generatie die ons toen bevrijd heeft. En dan kom ik natuurlijk op dit prachtige boek. Maar dit prachtige boek maakt precies levend wat we nodig hebben. En namelijk het vastleggen van datgene wat hier in Venray is gebeurd. En dat is een waanzinnig verhaal, een enorm verhaal. Ja, ik ben opgegroeid in Zuid-Limburg en ik heb van mijn ouders heel veel gehoord over de bevrijding van Maastricht en Zuid-Limburg, wat er allemaal gebeurde. Het verhaal van Venray is eigenlijk pas in de afgelopen jaren, ook door de aandacht bij Al1, heel goed op mijn netvlies gekomen. En het feit dat hier vluchtelingenstromen zijn geweest en dat men huis en haard heeft moeten verlaten. De beelden van Venray, hoe verwoest het uitzag. En als je ziet hoe Venray er nu eruit ziet, hoe het is opgebouwd, dan kun je alleen maar diep respect hebben voor al die mensen die daar de schouders onder hebben gezet. En het kan toch niet zo zijn geweest dat na die oorlog ineens er allerlei fondsen waren van ja, kom maar, ga. Nee, dat is met heel veel energie en kracht is Venray weer opgebouwd. Daar mogen we heel trots op zijn. En daarom denk ik ook dat dit boek ons daaraan zal herinneren en dat het ook ons zal helpen om ons te realiseren wat we nu hebben. Dat inderdaad niets vanzelfsprekend is en dat we een toekomst voor ons hebben die we ook samen moeten dragen en dat we ons laten inspireren door het verleden. Ik wil nogmaals de initiatiefnemers, de schrijvers, de mensen die op welke manier dan ook medewerking hebben verleend aan de totstandkoming van dit boek, heel veel dank naar hun uitspreken, hulde voor het initiatief. En als er weer nieuwe informatie komt, want dat zie je dus wel, dat dat allemaal kan gebeuren, nou wie weet wat dat ons nog brengen zal, maar fantastisch, dank. Merci. En ik wil daar wel graag toch op afstand weliswaar met de schrijvers even op de foto, dat moet toch georganiseerd worden. Met de auteurs, hè? Ja, kan dat nu? Ja? Ja, dan nemen we gewoon een beetje... Ja, dan gaan we toch een beetje uit elkaar. Ja, een beetje uit elkaar. Symbolisch. Ja. Nou, Ja, dankjewel burgemeester. We hebben nu echt iets om over na te denken met z'n allen. Ik kijk even op mijn klok, we hebben nog net even wat tijd. Ik zie daar de gemeentearchivaris achterin zitten, de heer Paul van Meegeren. En die wil ik nu graag uitnodigen voor de laatste toespraak. Op 4 mei en de viering op 5 mei anders zullen verlopen dan we ons hadden voorgesteld, kunnen we wel al terugblikken op een heel bijzonder herdenkingsjaar. En dat dit jubileumjaar een bijzonder tintje heeft gekregen, dat is natuurlijk niet toevallig. Want dit is waarschijnlijk de laatste keer dat mannen en vrouwen die de oorlog bewust hebben meegemaakt, daar persoonlijk over kunnen vertellen. En niks is krachtiger als een persoonlijke getuigenis. Zeker als je de jongere generatie wilt bereiken, voor wie de oorlog al heel ver weg ligt in de tijd. En hier in Venray bewaren we zelf een hele bijzondere herinnering, een hele mooie herinnering aan de viering van 75 jaar bevrijding in het weekend van 18 en 19 oktober 2019. Iedereen was enorm onder de indruk van de veteranen die we hier mochten ontvangen en hun verhalen. Mannen op hoge leeftijd, soms lichamelijk verzwakt, maar nog altijd kwiek van geesten die zo als het over een oorlogsherinnering vertelden alsof het gisteren gebeurd was. Een van de doelstellingen van 75 jaar bevrijding is dat in elke gemeente verhalen over oorlog en vrijheid worden opgehaald en gedocumenteerd. Waarbij vaak de beroemde dichtregels van Leo Vrooman worden aangehaald. Kom vanavond met verhalen hoe de oorlog is verdwenen en herhaal ze 100 malen, alle malen zal ik wenen. En dat ophalen van verhalen, maar ook van bijzondere foto's en beeldfragmenten, dat is op grote schaal gebeurd in de afgelopen 3/4 jaar. Zelf was ik elke keer weer verrast door verhalen, persoonlijke getuigenissen die ik nog nooit eerder had gehoord. U kent wellicht het indrukwekkende verhaal van Selma van der Perre, die is verschillende keer op televisie geweest, een Joodse verzetsvrouw, die op hele hoge leeftijd, die vertelde over haar tijd in het kamp Vught in Ravensbrück, hoe zij dat overleefd heeft.
van Venray bestaat al eigenlijk een hele lange traditie als het gaat om het verzamelen van oorlogsverhalen. Want al op 20 oktober 1945 verscheen er een oproep in de PMA's om herinneringen aan de oorlogsperiode en dan bijzonder de tijd van de bevrijding en de daaropvolgende evacuatie naar de redactie op te sturen. En de bedoeling was om eigenlijk alles te bundelen in een boek dat de titel zou krijgen De strijd om Venray. En inderdaad, heel veel mensen hebben de moeite genomen om dagboekjes, aantekeningen of herinneringen op te sturen. Maar tot de uitgave is het helaas nooit gekomen. Dat zal waarschijnlijk al met de tijdsomstandigheden hebben samengehangen, want ja, direct na de oorlog, met het ruimen van de puin en de wederopbouw nog in de kinderschoenen, was er geen gelegenheid voor een publicatie. Een paar jaar geleden zijn al die documenten weer opgedoken en bij ons in de collectie van het gemeentearchief gekomen. Dat is eigenlijk de bedoeling om ze dit jaar, in het kader van 75 jaar bevrijding, te digitaliseren en op internet beschikbaar te stellen als onderdeel van de campagne Limburgse oorlogsbronnen. Nou, dat provinciale project heeft helaas wat vertraging opgelopen, maar uiteindelijk zullen ook deze Venraysche documenten een plek krijgen op de website Netwerk Oorlogsbronnen, een website van het Nederlands Instituut voor Oorlogsdocumentatie, eentje die ik u zeer kan aanbevelen, want op die website is heel veel interessant materiaal over de oorlog te vinden. Als het om oorlogsbronnen gaat, kan Venray zich ook gelukkig prijzen met het feit dat zich ooit hier op het grondgebied ruim 12 kloosters bevonden. En zoals u wellicht wel weet, kloosters hebben een hele oude traditie om in chronieken hun historie vast te leggen. En in de archieven van de Venraysche kloosters zijn er nog talrijke interessante verslagen over de oorlogsperiode terug te vinden. Een van de bekendste is het dagboek van broeder Ivanus Krol, Storm over Venray, over de oorlogsperiode op Servaas. En dat dagboek is op Hooinet gepubliceerd en kan door iedereen gelezen worden. Maar ook afgelopen jaar tot aan nu heeft de viering van 75 jaar bevrijding weer een nieuwe, vruchtbare oogst aan verhalen en oorlogsherinneringen opgeleverd. Ik denk bijvoorbeeld aan het interessante dagboek van Maria Ebberink-Henkens, dat in druk is verschenen. Jan Stijbers noemde het al, deel 9 van Venrays verleden, dat geheel aan de Tweede Wereldoorlog is gewijd. En dan nu, op de valreep, de bundel met artikelen samengesteld onder de redactie van Maya Vollenberg en Jan Strijbers. Ik zou je echt willen uitnodigen, Jan heeft alle artikelen al toegelicht, om daar kennis van te nemen, want het zijn hele interessante verhalen. Ik heb ze allemaal al mogen lezen en ik heb er zelf ook heel veel nieuws uit opgestoken. Dus wat dat betreft voldoet het volledig aan de verwachtingen. En dat is fijn dat Venray hier, nu ook met deze boekpresentatie, zijn eigen bijzondere invulling heeft gegeven aan een van de thema's van 75 jaar bevrijding, namelijk het doorgeven van verhalen over de oorlog aan een volgende generatie. En daarvoor mogen de initiatiefnemers Jan en Mai heel erg dankbaar zijn. Over 5 jaar zullen we ongetwijfeld stilstaan bij de 80ste herdenking van de bevrijding. En er zullen er altijd ooggetuigen zijn, maar een aantal zal gesloten zijn. Alhoewel, er zijn een aantal zeer onverwoestbare mannen en vrouwen onder. Ik weet niet of u vandaag op de voorpagina van de Limburg heeft gezien, kolonel Tom, die met zijn actie de wereldpers haalde. En bij ons staat nog heel helder voor de geest onze eigen Kenneth Mayhew, drager van de militaire Willemse orde, die bij de herdenking van vrijheid ook een enorm indruk op ons heeft gemaakt. Maar er komt een dag dat de Tweede Wereldoorlog echt historisch zal zijn. En dan zullen we blij zijn met de Venraysche oorlogsherinneringen, omdat we die dan bij kunnen pakken om ons een beeld te kunnen vormen van een hele bijzondere episode uit de geschiedenis van Venray. Ik zou zeggen, geniet van het boek en succes. Ik hoef geen reclame meer te maken, want het is al uitgekomen inderdaad. Ik denk dat dat ook al genoeg zegt over de enorme belangstelling voor dit onderwerp. Dank u wel. Ja, dat lijkt wel een oorlog hier, hè? Dankjewel, Paul. Ja, het is altijd weer mooi om jouw historische kennis om die tot ons te nemen. Dus zeer bedankt voor jouw toelichting. En dan zijn we nu zo langzaam maar zeker aan het slot gekomen van deze boekpresentatie. 5 prachtige, spannende, ontroerende
en boeiende hoofdstukken die zijn nu gebundeld vastgelegd. Heel waardevol, want wat er tijdens de oorlog gebeurd is, dat mag, zoals al eerder gezegd, zeker niet vergeten worden. De verhalen van de 5 auteurs maken de beschrijving van de Verrijse oorlogsgeschiedenis weer een stuk completer. En natuurlijk zijn er nog wel mensen in Verrij die oorlogsherinneringen hebben, die het ook meer dan waard zijn om vastgelegd te worden. En misschien komt dat ook nog wel eens een keer. Veel is er gelukkig al de afgelopen 20, 25 jaar verteld en genoteerd. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. En daar is dan dit fraaie boek ook nog weer bijgekomen. Als redactie bedanken we heel bijzonder de auteurs dat ze hun ontboezemingen hebben vrij willen geven. En ook dank aan de burgemeester. Dank ook aan de gemeentearchivaris Paul Vermeegeren. En dank ook aan het gemeentebestuur en de betrokken werknemers voor de gastvrijheid hier en voor de facilitaire ondersteuning hier in ons gemeentehuis. En natuurlijk dank ook aan de mensen van PLMA's TV dat ze deze boekpresentatie bij u allen in de huiskamer hebben willen brengen. Mensen die ziek zijn, die wensen een spoedige genezing en voor alle anderen blijf gezond, heb oog voor elkaar en maak er allemaal het allerbeste van. We wensen u nog een aangename voortzetting van dit weekend, bijvoorbeeld met het lezen van een goed oorlogsboek.